Hier ben we in de kniepen. Achter de squallen te batten en dan hebben we een shitbaan van kruisbogen. Hoe lang doe je dit al? Ik doe het 49 jaar. Allemachtig. En de vereniging die bestaat ik 49 jaar. Nou, toen wij oprichter binnen, wie ik uiteindelijk direct lid van de vereniging. Wat is je nou zo mooi, jongen? Ja, wat is mooi. De wedstrijd zie je zelf. Ben je dan ook wel eens leuk op jezelf? Ja, dat mag volle bereiken niet. Wow! Die heeft het op de achtergrond laat zien dat. Dan wist je ook wel wat er gebeurt. Ik zat nou net aan, maar ja, dat was goed lelijk op jezelf. Waarom dan? Nou, dan doe je het net voor jezelf net zien. Als je daar je droog aan of zo, je maakt een wedstrijd zitten, dan wilde ik niet. Nee, hè? Speel mij de vrouw aan, wilde ik niet zitten. Het is dus echt een mentale sport, zo kan je het best zeggen. Ja. En nou, je hebt van een supersonisch systeem. Ja. Kun je dat eens uitlezen? We gaan een nieuw systeem betaald. We hebben hier een knopje, dus, en nu sturen ze het voort. Er zit een karken aan, dat is met skielerwieltjes maken. Oké, maar skielerwieltjes. Skielerwieltjes, ja, maar die rennen super licht en geen lawaai. En En dat heb je ook betaald? deze constructie ik zelf betaald, ja. Prachtig. Ja. Ik kom met hoeken hier en een paar motortjes en die schroeven dat erin en dan werkt het. Je hebt nou een size shirt. Ja. Is dat goed? Nee, slecht. Oh. Dit is alleen maar goed. Het zwarte randje. Die zwarte randen en die randen eromheen. Oké. Want ja, dat is nu ook het 10 punten. Ja. Je probeert je elke keer zelf te verbeteren. Dus je willen die 10 rijtje. Ja, maar je beziek jezelf dus om 49 jaar te verbeteren. Nou ja, er zijn sommigen bij die ben met 10 hier lid en dat zijn al topschutters. Ja. Ja, hij is nou, Maar je bent wat te laat bloeien, moet je zeggen. nou ja, ik ben meer voor het werk op een baan Oh ja, oké. dan voor het shirten. Oké. Maar ik wil elke week shirten. Oh ja. Dat is niet streven. Die zit daar beter.